Nou ja, hier zit nog wel wat werk aan. En moet dus heel veel schoonmaken worden. Dit zijn vooral Friese klokken. Ja, het zijn eigenlijk alle Friese klokken wat hier staat. En waarom alleen nog Friese? Dat lijkt mij eigenlijk het eenvoudigste. De Friese klok is vrij eenvoudig. Die Lietsere klokken, dat is al even zeszinnig. En ja, ik ben geen 18 meer natuurlijk. Ja, dus. Nee, hè? Hoe oud ben je dan? Ik ben 20 hier. En 2 jaar geleden pas begonnen met deze? Ja. Hoe je dat zou komen? Nou ja, ik wie altijd druk in ontvaren. Ik ging in een sportvissersbedrijf. En nou ja, vroeger hadden wij daar een hoop werk mee. Samen met mijn zoon. Maar dat er aan de laatste jaren terug. Nou ja, dan kreeg je wat vrije tijd. En het werk dat er alle keer achteruit. En nou ja, dan begin je om huis en het erin. En ja, dan denk je, nou ja, als ik aan mijn pensioen ben, dan moet ik toch wat. Dus dan ben ik in die klokkenboel verzeild. Ja. Ja, maar dan klokken? Ja. Ik kan moeilijk hier een stel skippen neerzetten. Nee, ik ben zo, met die klokkenmansjes ben ik toen begonnen. Nou, dat vond ik wel mooi. En ging er wij grutter. En nou zit ik in die grutterklokken. Dat is de mooiste. Ja? Ja. Dit is een origineel klokje van 1800. Maar een origineel mechaniekje erin. Ik heb koffie geschonken. Ik vind het hartstikke leuk voor hem. Af en toe denk ik wel eens, het slaat een beetje door. Want alles draait om de klokken. Echt alles draait om de... Ja. En heb je ook wat met klokken? Nou, we hebben altijd een verschillende smaak. Ja. Die Friese klokken, dat zegt me helemaal niks. Nee. Dit soort dingen vind ik veel rustig. Moet niet te druk zijn. Nee. Maar toen ik hem leerde kennen, toen wilde hij geen klok laten tikken hoor. Nee, want dan kon hij niet slapen. Ik zeg, een klok hoort te lopen. Ja. Nou staat hij uren in het hok om te zien dat die klok gaat lopen. Hoe vaak zit hij daar in het hok? Nou, heel wat uren per dag. En dan komt hij even terug en dan gaat hij even kijken of er niet wat nieuws staat op de computer. Oh, want hij handelt natuurlijk een soort... Nou ja, hij moet natuurlijk wel wat verkopen om die hobby te beoefenen. Ja, wat is dat nou, dat gepiel zo lekker is? Ja, de rust. Ja? De rust. Ik heb altijd op schippen zitten, ik heb altijd met mensen omgang en hoop drukte altijd aan. Dus dit is mooi rustig. Ja. Dit bevalt me best, ik vind het prachtig. Hoe gaat ie? Goed. Mooi. Ja. Hoe vaak ben je al vol? Dag Mil. In november hebben we Malkoor even om de tafel zitten. En toen zijn we moeten wat doen voor de band, maar de winter. Maar toen kwam er steeds geen winter. En toen hebben we bedacht van een ijsbaantje maken. We hebben een overleg geweest met de directeur hier en hij zei dat moet altijd worden. En dan zit je te wachten op het ijs. Nou, toen zijn we het ijs van het maar toch gewoon gaan. Dus dat ben we juist een maar begonnen. Mooi het wetter hier op te brengen. Schön. En hoe lang gaat het worden? We zijn juist er jouw size begonnen en ik ben voor ons zo'n uur ophouden. Dus dan weet je ook wel dat ik een kwart en acht hoor. Ja. Toch wel een redelijke vacht, avond en nacht.
We proberen gewoon, lukt het net, is het jammer. Maar dan hebben we het in ieder geval proberen. Nou ja, het is slagen. Ik vind het eigenlijk hartstikke gek dat je hier de hele nacht zit in mooie thuislang. Dat ben ik. Dat is eerlijk. Maar ja, je moet er wat vroeger hebben net. Ja. Ja.